In de Westerheen is een bijzondere pop-up store opdoekt. Het is net zomaar een winkel dat je wat keerpje kennen, maar een winkel met een kriesgedachte en een barmhartig concept. Mensen die het net rom hebben, kennen daar vergees krieskleen uitzietje en daar wordt heel dankbaar gebruik van maken. Ze passen de kleding en ze houdt ik voor het aan. Ze komen bij de kapper bij en dan zeggen ze weg van nou kom even weer terug, want we willen even zien hoe we aan binnen. Nou dan laat ze dat zien en dan ben ze samen mooi. Zeer blij. Ik was er gewoon even stil van. Ja, wat betekent het dat dit kan? Ja, je voelt je weer er helemaal bij horen en je hebt mooie kleding en je krijgt dat kerstgevoel, dat samenhorigheid en zo. Ja, fijn. Heel fijn. Nou, ik ga ze wat lippenstip mee doen en nou, ze gaat even wat lipje in west, dus ja, prachtig. Kraaltjes dan, parfum kreeg ze mij en ze kreeg nog wat oorslijkers mij. Oh ja. Ja, suiker. Wauw, die is echt lekker die. Ik ben gewoon die wil even kroepen en even goelen, want ik ben van emotioneel ben ze heel blij van nou, wat ze mij kregen. Dan ben ik gewoon die heen 2 jaar net klein helft naar de kapper was, want ja, die kapster maar we echt net vergeten. Dat is echt geweldig hoe ze daarbij komen, want ja, dan heel prettig gaan net naar de kapper was om ja, of ze kennen het net meer doen. En dan komen ze erbij en dan dat ben ze helemaal blij. Ze stralen helemaal. Nee, ik koop bijna nooit geen kleding en er is gewoon geen geld voor. Dus, ja. Hoe fijn is dit dan, dat u nu een nieuw setje heeft? Ja, ik vind het hartstikke leuk. Geeft het ook echt een goed gevoel? Ja, zeker weten. Ik heb nou een spijkerbroek die goed past in 1 keer. Dat is bij mij meestal een probleem, vooral met de lengte. Dus, ja. Wat voor gevoel je houdt het daar om dit te doen? Ja, voldoening. Ik vind het mooi. Ik wil er blij van het blij binnen. Heb 2 jaar goed gedaan. Dus. En ja, ik zat een paar dingetjes laten zien. En mijn oog viel gelijk erop. Ik denk, hé, dat is leuk. Aangetrokken. Nou ja, en het is helemaal mijn ding. Daar doen we het voor. Ja, dat ze maar een fijne Christ hebben. En dus juist dat ik wel, ze vielen hun weer vrouwelijk en ze kregen wat extra's mee. Dus ja, dat is wel een voldoening.